Nou, hartelijk welkom bij de schaapskudde De Drifters. Dat kan hier niet meer anders, hè? Oké. En nog een commando. Oh nee, wat moet ik dat dan doen? Ik heb groep 7 en 8 van de Lutgerenschool uit Balk hier in het weiland. En zij komen voor een excursie. Als de eerste groep klaar is, mag die komen. Waar moeten ze naartoe? De opdracht was door het hek in een ruime boog hierheen weer terug. Helemaal goed. Dan zullen we eens even kijken wat de jongens daarvan maken. Waarom steen je hem nou zat te laten? Maar help je hun dan net even? Nee. Jullie gaan terug naar de dames toe. Ik zou niet kunnen zeggen wie het nog beter heeft gedaan. Moeilijk even. Jullie hadden het makkelijk. Jullie hadden schaap vergeten. Ja. Dat was jullie ook. Nee. Want jullie hadden de 32, wij 33. Ja. Vast, maar ik was sneller dan jullie. Ik vind schapendrijven ontzettend leuk. Het is gewoon een spelletje wat nooit verveelt. Het is elke dag weer anders. En als je het interessanter wil maken, dan neem je een ander koppeltje schapen. Als je 5 schapen hebt, drijft het heel anders dan dat je met 30 schapen drijft. Het is gewoon elke dag een nieuw spelletje. En wat vond je ervan? Ja, leuk. Ja, het leukste duwen van de skiepen, want toen moesten we door dat hek dwan en dat vind ik het allerleukste van alles. Ja, dat doe ik ook goed. Ja, alleen nog wel jammer dat die jongens dat er beter niet in. Nee! Boys, de best! Zou je die band bij elkaar drijven kennen? Nou, dat zou kunnen. Er zijn best wel veel border collies die dat graag doen. En ja, kijk, als je niet luistert naar de hond. Die hond die zegt van jullie moeten bij elkaar komen. En als die kinderen niet luisteren omdat ze die signalen niet herkennen. Dan gaat die hond corrigeren en knijpt even achter in de kuiten. En meestal vinden die kinderen dat niet zo leuk. Nee. Dan doen ze het net weer. Dan luisteren ze het vervolg ik. Zou het? Ik weet het niet. Ik denk dat ik een boze brief van de directeur krijg. En wil je nog laten zelf skiep hebben willen? Nee! Dan moest eerst, als soms in de simmer moest het wol eruit skeren en zo. En in de winter moesten ze echt buiten en in de stal en zo. Moesten verzorgen elke dag, moesten elke naar de buitendag. Elke dag, soms regent het worden en het best buiten. Ja, ja, koud, ja. Hier is dan hier Dadelijk wil je wel een kudde, maar dan binnen. Ja, en net zo stonken. Want het stonk best wel. Toen wij hier aankwamen lopen zag je wel dat zij probeert die groep bijeen te houden. Dus dat doet ze wel. En dat zit er gewoon in. Maar zij gaat dus niet over om kinderen te corrigeren. Nee. Gelukkig maar. Er zijn de border collies die doen dat wel. Ja? Ja, absoluut. Dan kijk ik een keepje. Ik weet er nog wel een. Nou, zie je wie we hebben gedragen, jongens? Piet Paulusma. Nou, we zijn dus een ploegje die alle keer al uit werk is, als ambtenaar dus. Maar we bezieken zo lang mogelijk met elkaar wat organiseren. En dat we dan met elkaar praten kunnen. En hoe gaat het met visken? Slecht. Oh. Nee, het is wel net. Wat wat? Oh, net zo bord. 2 keer beet, 2 keer niks en hij een mooi snoetje. Zo is best en dan houdt het op, hè.
Ik heb nog niet bied gehad, de hele dag nog niet. Dat verzamelen joen en dan even opschroven. En dan showen we waar de meeste centimeters uit. En blijven mannen, het gaat erom wie die grootste heeft. Het eind van de dag. Ja. Dus. En die krijgt dan de beker in hier mijn hoes. Dit is hem. Schön, jongen, die 23. Dat weer de eerste keer? Dat weer de eerste keer. En dan had het nog 40 keer wezen. De 40ste keer, ja. Dus dat is ja, eigenlijk een jubileum, hè. Dus, Ja. Hoe is dat met al die oud-ambtenaren bij elkaar? Nou, een gezellige groep vanzelfs. Iedereen die komt weer. Ja, als je echt vis wil hebben, dan moet je naar de visboer. En dit doe je gewoon omdat je lekker een dagje buiten bent. En, ja, maar dit is, met zo'n mooi ploegje. Dit is goedkoper, hè? Anders zit je in een kroeg. Oh ja. Ja, dus. Nou, en dat is een happening eigenlijk voor u. Ja, hè? Ja, oude verhalen van de chance wordt weer omheen gellen. We hebben het over vroeger. Ja? Ja, we hebben het vroeger en zo. En, hoe het was. Ja. Hoe het weer en hoe het nou komt. En hoe komt het? Wel goed. Dat weten we net, want dat is de toekomst. Ja, helemaal goed. En hoe wie het? Nou, ik ben. Leuk. Die hebben er altijd bij gewoon. En wat heb je hem vroeger dan dien voor werk? Ik ben badmeester. Ja. Ja. Ik snoep met waker in het hier en dat is alleen nog maar de vereniging. En ooit kom ik net onder de hengel. Nee. Gewoon even de spanning even vielen. Hè? Wat dat betreft heeft een hekel aan water. Ja? Maar het heeft van het zwembad, Jan, hè? Ja, ja. Dan zie je het net wel vissen, maar het weer noord. Ja, die weer net wat dikker. Ja, die weer net dikker. Ja.